Hey vrienden, het is tijd voor iets leuks te doen vandaag. Het eerste dat wij gaan doen is onze duim en wijsvinger nemen en dat op ons oor zetten van boven, dat wij ons oor zo tussen onze twee vingers vast hebben. En wij doen aan deze kant ook. En dan gaan wij kleine cirkeltjes maken naar beneden langs ons oor. Dus wij gaan ons oor goed masseren. En zo kunnen wij subiet goed luisteren wat wij gaan doen. Dus wij gaan helemaal naar beneden. Als wij beneden zijn, gaan wij terug naar boven en wij doen hetzelfde. Kleine cirkeltjes maken langs onze oren. Als we boven zijn, terug naar beneden. En als we nog eens terug beneden zijn, terug helemaal naar boven. Oké, ik denk dat onze oren klaar zijn om goed te luisteren wat wij gaan doen vandaag. Wij gaan vandaag een paar leuke bewegingen doen. Ze zijn niet altijd gemakkelijk, dus kijk goed en luister goed hoe je ze moet doen. Dus, klaar om uit jullie bed te komen of uit jullie luie zetel. Doe eventueel sportkleren aan, net zoals ik heb gedaan. En dan kunnen wij eraan beginnen. Oké, onze eerste beweging. Wij gaan onze ene elleboog van onze ene arm naar ons been brengen aan de andere kant. Dus we gaan een kruisbeweging maken. Kijk goed, hè? Zo. En dan, andere been, andere arm in onze andere elleboog. Hoppakee. Dus, nu terug dit been, omhoog, deze arm, en wij brengen die er naartoe. Nu terug deze arm, dit been, en wij brengen die naar elkaar. Voilà. Nu gaan we dan een beetje sneller doen. Zijn jullie er klaar voor? Hier gaan we. Oké, goed. Dat was onze eerste oefening. Nu gaan we dat nog een keertje doen, maar nu gaan we dat achter onze rug doen. Ik ga mij omdraaien. Jullie hoeven dat niet te doen, want anders kan je niet zien hoe dat je het moet doen. Hè? Dus ik ga mij ronddraaien. En nu ga ik dat achter mij doen. Mijn ene hand moet naar mijn andere voet. Dus kijk goed. Hè? En we maken weer die kruisbeweging. Nu dit been, deze arm, en wij brengen die naar elkaar. Terug dit hand, deze voet, en wij brengen die naar elkaar. Terug deze hand, deze voet, en wij brengen die naar elkaar. Nu gaan we dat een beetje sneller doen. Klaar voor? Hier gaan we. Oké, keigoed. Een volgende oefening. Wij gaan onze voeten mooi voor elkaar zetten. Dus wij zetten onze ene voet voor onze andere voet. En dan gaan wij zo mooi proberen zo stil mogelijk als een standbeeld te staan. Dus ik ga het zo laten zien. Mijn ene voet staat voor mijn andere voet. En ik sta mooi stil als een standbeeld. Voor het een beetje moeilijker te maken, wat we nog kunnen doen, is om onze ogen te sluiten. Dus nu gaan wij onze ogen dicht doen. Je kijkt gewoon voor jou, ogen dicht. Maar dat is niet zo heel simpel, want dan voel je dat je zo'n beetje begint over en weer te wiebelen. Maar we doen ons best. Oké, goed. Nu gaan we eens een keertje, ik ga het ook eens een keertje je andere voet voor de andere voet zetten. En dan doen we dat nog eens een keertje. Ogen dicht. En proberen zo stil mogelijk te staan. Oké, goed. Amai, ik was al bijna in slaap aan het vallen. Nu gaan we een beweging maken. Onze voeten zijn bij elkaar. Armen zijn zo open. En dan gaan wij het tegenovergestelde doen. Dus dat wil zeggen, onze handen die gaan
naar elkaar. Die gaan dicht en onze benen gaan open. En we gaan dat doen door te springen. Kijk goed, zo. En nu doen wij terug het tegenovergestelde. Handen gaan open, benen gaan dicht. Terug hetzelfde. Handen dicht, benen open. Armen open, benen dicht. Oké, nu gaan we dat een beetje sneller doen. Klaar? Hier gaan we. Super knap gewerkt. Tot de volgende. Dag.